Iemand besloot de wereld makkelijker te maken. Maar hij had het de wereld niet gevraagd. De wereld zei, ik spreek je later. En heeft zich niet tot zijn niveau verlaagd. Zo liepen zij gescheiden verder. De wereld en de mens. De gedachte dat dit wel zou werken, was een verwende dochter van de wens. De omgangsvormen werden simpel. Lief en aardig moest het zijn. Men ging over tot een blij gepimpel op een wereld zonder pijn. Maar te midden van de lieve positivo's heerst de tandeloze leeuw. Die likt niet omdat hij echt zo lief is, maar omdat van binnen de honger schreeuwt. De wereld zag dit al gebeuren en slaakte is slankmoedig een zucht. Ze merken het wel, ogen sluit men niet voor geuren. Leve de zen van de leeuwenmestlucht.